vond het goed met een koude dag. Net alleen nog terug de temperatuur. 10, halve 12 graden. Maar ik terug die krachtige onthudde wind uit het noordwesten. Het wordt betekent een hele storm. Joen en vannacht zal het al wat rustiger worden. De verwachting. Joen en vannacht staan er gewoon meer en meer opklarings. Er blijft nog wel eens even wat bewolking, maar de opklarings heeft 4 bij de oorhorn. En de temperaturen, ik denk zo'n 6 graden, de hoogste temperaturen op de eiland. De noordwestenwind ontwest, matig en vrij krachtig, maar dat geldt vooral voor het kustgebied. Op het Vestland, rustig waar en misschien op plakken maar wat lichter genoeg frost. Ja, en dan gaan we even terug naar het waar van Monodai. Hemelveert. Wel, het is droog, dat is positief. De zin is erbij, is positief. Maar let er in de maandtijd en van een pad in de midden meer bewolking. Het lijkt het droog te blijven en de temperatuur is zo'n 13 graden. Net heeg, maar het vielt al je wat noffelkroon, want de wind is net al te sterk, zwak of matig. En dan zetten we terug naar het vooruitzicht. En dan komen we hegere temperaturen in. Ja, het wordt ik tijd, zullen we zeggen. Nou, dat is ik zo. Op vrijdag zo'n 15 graden zinnen, maar ik kan buiken. Op sneeuw zo'n zandje of 18 graden. En dat is een noffelijke temperatuur. Maar let erop dat ik een peer buien. En snijden nog wat hegere temperatuur. 18 of 19 graden. Maar ik werd een aantal ruim of tongerbuien. En dan had de zinnen het zwier. En zo wil het maar net stabiel worden. We zullen nog even wachten op een stabiele periode. Maar echt warm simmerwaar. Maar de temperaturen gaan in het weekend omheen. En dat is al positief. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.